Provinciale Staten die Forum voor Democratie van de Moon een bijzondere oproep om Friesland zo gauw mogelijk onafhankelijk worden te litten. Net als fractievoorzitter Albert van Dijk heeft de provincie op dit stuit te min voor om zaken op het merk van bedrijf zorg en onderwijs zelfs te regelen. Van Dijk wil daarom van Friesland een zelfstandig land binnen het Koninkrijk Nederland maken, likas Aruba en Curaçao. Wij zitten hier in het parlement, het grootste en heetste volk van Friesland. We moeten zelf nooit denken, hè? We moeten zelf doelstellingen. En we moeten dus net continu uitleveren op de doelstellingen die elders geformuleerd worden. Ja, maar horen we het is jou opvallen in de Friese politiek. In de Provinciale Staten wordt er een heel soort dingen praat. En als het dan puntje bij pijltje komt, dan ben je afhankelijk van wat het Riek besluit of wat een oren besluit. Precies, ja. Ik ga ze van de morgen zeggen van, je krijgt een kleurplaat van elders. Het zal van het Riek bewijzen van. En wij moeten dan nog even inkleuren. En dat is wat je heel vaak baat. En dat doet me heel erg zeer. Net alleen nog als stedenlid en fractievoorzitter en dat soort dingen. Maar ik woon als Fries burger. En wat wist jij is van, hier moeten we mooi ophouden. Wij ben je van Friesland. Dat is het Frieske belang. En laten we het maar hegen inzetten. Laten we van een soeverein Friesland pleitje. En wat ik daar wel mooi zeggen wil, een lietse nuance, binnen we gaan een Caribisch deal in ons Koninkrijk, waar een aantal eilanden destijds ik verkozen ha om een zelfstandig land te wezen in het Koninkrijk. Dan gaat het over het eigen rioolsysteem, over het eigen onderwijs, over de eigen zorg. Dat zijn al je zaken die ik op decentraal niveau regelen kan worden. Dan ga je het net over defensie of over buitenlandse zaken. Dus likwijls als het Caribisch deal, een onafhankelijk Friesland, jonken al die andere landen binnen ons Koninkrijk. Dus Friesland wordt dan net een aparte republiek, maar het zou dan een land worden binnen het Koninkrijk. Ja, dus dan blijf je wel onderdeel van het Koninkrijk Nederland. Maar dan zit ik Friesland als onafhankelijk land zit erin. En dan ga je over een heel soort zaken ga je dan zelf. Waar ik denk van dat we als Friesen best wel zelf nooit denken kennen en zelf het volk in eigen handen nemen kennen. Wordt jouw standpunt deelt toch de landelijke partijleider, toch Thierry Baudet? Ja, ik nog. Ondanks dat we in Friesland en landelijk soms ik wel eens even wat wrakseling gaan. En dat we ik wel zo'n stroef binnen. Ja, gaan we dit ik daar in afstem van hey, wij gaan dit doen. En ze hebben van succes. En we jaren het wel. Ja, nou datzelfde, dat zijn de fractievoorzitters van de VVD en het CDA van de Monet. Het CDA, Tjalsma, die zei van namelijk, wij zijn teleurgesteld in de bijdrage van Forum. Ja, en Klaas Kielster van de VVD, die was haast een beetje choqueerd. Ja, sterker nog, hij laakt het zelfs bij het idee, de fractievoorzitter van de VVD, die laakt het zelfs bij het idee dat je als Friesland onafhankelijk soeverein wezen kennen. Dus dat je een heel soort dingen zelf beslissen kennen en dat je er zelf over na denken. Ja, dat sterkt me alleen maar in het idee van dit is een goede route die je misschien inslaan moet. En ja, aan het eind van deze periode willen we hier maar iets komen dat we dat in gang zetten, dat proces. Likwijls dat in het Caribisch deal ik bad is. Een van de zaken die volgens mij een beetje de aanleiding wie om bij dit verhaal te komen is het feit dat Friesland stribbelt naar meer sissenskip en meer voer hoe de onderwijsinspectie, ja, het ministerie van Onderwijs leidt weg. Ja, dat ministerie leidt enorm dwars. Dat is heel vreemd. Dat de onderwijsinspectie. Dat ben nog van die lietse ding. Dat vanzelfs op Fries niveau uitoefend kan worden. Dat de deal van de inspectie kan je wel komen. En vooral op het terrein dus van het Friesk. En wat just, wij gaan een document krijgen aan het begin van het jaar. Dan moeten we als Friesland al blijd wezen dat de inlandse zakenminister, de Katja Ollongren, dat die een keer in het Friesk een Twitterberichtje verstuurd had. En dat viel zo kleingeestig. En alle oren terrein bij wie wat meer van Friesland zien willen, bijgelijks op het voer van de inspectie, dan krijgen we 0 op het request. Onno Valkenaar, die praten met de fractievoorzitter van de Forum voor Democratie in Provinciale Staten, Albert van Dijk, wie dat. Het is het doel trouwens van Forum voor Democratie om de vraag wat Friesland een onafhankelijk land worden moet in een referendum voor te lezen aan de bevolking.